Ik vroeg gisteren aan Dick, heeft hij gefaald? En die kwam er niet helemaal uit, maar we concludeerden ja. Dus dat Dick ja bedoelde. Was natuurlijk, want Dick is toch wel een beetje een vriend van Louis. Ik vond het wel heel typerend dat Dick even stil viel. Ja. En, ja, hij had er moeite mee, maar hij kon niet anders. Maar heeft hij gefaald? Wie, Louis? Ja, ja natuurlijk heeft hij gefaald. En dan zijn we eruit. Ja. Duidelijk. Nee, maar dat is natuurlijk ook wel iets wat hij zei... voor die wedstrijd tegen Argentinië zei hij al van... ik heb niet gefaald en ik kan ook niet meer falen ook... want we zijn hier gekomen. Hmm. En ik denk, ja, kom op, we zijn wel Nederland... en we gaan er toch niet heen voor een kwartfinale. Maar hij heeft zijn eigen groep een beetje overschat. Hij heeft die jongens groot gepraat. Dat zit nog een psychologisch idee achter. En zo groot zijn ze niet. Dus ze moesten hem teleurstellen, want... Ja. Het is gewoon een heel gewoon elftal. René is dus niet met je eens. René heeft al eerder gezegd, hij heeft er alles uitgehaald. Ja, maar René mag de lat best wel ietsje hoger leggen dan... Dat doet hij normaal gesproken. Nee, maar met een De Jong die geen niet echt bij Barcelona heel veel naam... met Memphis die op de bank zit, met je hebt Van Dijk, Ake, Dumfries, prima. Nou, onze vriend Bergwijn, nou, dat is ook niks de laatste tijd. Dan heb je die dingen, die Gakpo... Nou, ja, prima. Poolfase. Ja, en de Roon, ja, weet je, als je die bij Unitas laat spelen, dan... Ja, valt hij niet op. Ja. Dan valt hij niet op, weet je wel. Maar dat maakt niet uit. Maar dan wil je ook niet voetballen. Hè? Als je met de Roon gaat voetballen. Hmm. En, nee, maar zet dan als ook... die jongen van Marokko, Amrabat, zet die op de plaats van de Roon. Dat is een wereld van verschil. Nee, maar überhaupt, jongen. Kijk, waar ik me ook... Ik maak me geen zorgen, hoor, want ik... Dat doe je weinig. Het gaat niet over Iran. Ja. Het gaat niet over Iran. Maar ik bedoel, zo'n Gravenberg zit je nog een half jaar op de bank dadelijk. Ja. Wat moet je dan? Ja. Dan moet je toch gewoon gaan spelen, man. Ja, ja. Maar dan moet je gewoon zeggen dat je weg wil daar. Ja. Ja. Want je zit op een leeftijd, dan moet je toch gewoon 34 tot 40 jaar spelen. Maar René, die had ook nooit heen moeten gaan. Ja, maar dat geldt ook voor die jongen bij Manchester United. Ja. Kijk, die jongens die gaan te vroeg voor het grote geld. Tuurlijk, Donnie. Ja. Kijk, Mazraoui moet wel gaan. Ja, maar die had al 3 jaar, die had al in die halve finale van de Champions League en alles gestaan. Maar die moet wel gaan.